wagen van nog. Mag ik... Ziet je een echte Limburger? Kent je het programma Onderweg toevallig? Ja, dat ken ik wel, ja. Hoi, Marcel van der Zwaan. Ik ben een chef, echt Limburgse naam, hè? Ja, chef. Chef, ik zou bijna denken van, je ziet privéchauffeur van gouverneur Theo Bovens. Nee, met die vlaggetjes op de... Nee, dat is wel een Limburgse vlag, ja, dat klopt. Ja, Ja, 2 keer zelfs. ja 2 keer. Ja, die is een beetje versleten. We komen van om helemaal op te rijden. Dus, En ja. hij zou ook nog, wat is dat nou voor? Hij zou ook nog een wapen zitten? Een wapen? Nee, dat is van de knakkers, dat volgens mij. Van de knak. Koninklijke Nederlandse Autobuurclub. Oh, Ja. autosport. Nee, dat is gewoon als dat is de ANWB, als je pannen krijgt onderweg, dan kun je die bellen, hè. Oh, dus dit is van de knak. Ja, Oh ja, nou zie ik het. Ja. Denken ze wel eens, chef, van als ze dik zien rijden met die vlaggetjes van, dat is een rare knakker? Ja, dat mag. Maar niet iedereen hoeft natuurlijk hetzelfde te zien, hè. Als we dan een beetje saai, hè. Kijk. Hè? Toch? Ja. Daarom loop je lekker rond, denk ik. Precies. Ja, dan kent ze het programma. Ja, ik ken het, ja. En we reden heel langs en inderdaad, Frank, die zoog is eigenlijk eerst de kip, hè? De kip. De kip, ja. Wat is het verhaal van de kip? Ik chef? ben in 84 voor mezelf begonnen met de handel in en de productie van pluimvlees. Dus we deden dus kippen, oude kippen, slachtkip deden we koken en ontbenen. En dan vlees en vet en bouillon ging naar soepfabrieken, dat was een Unox, een Struik en... Noem ze allemaal maar op, dan maken we geen reclame. Hoeft niet. Maar, en zit ze nog steeds in de kippelarij? Nee, ik ben nu 72, dus ik ben gepensioneerd. Dus, ja. Nou, toch best goed geconserveerd, dus, Ja, chef, 72. Dankjewel. Potverdikkie. Wat is het geheim? Veel keepersoep eten? Veel sporten. Sporten? Ja. Wat voor sportduizen? Alle soorten fietsen, dus nu in het bos ATB'en, in de zomer met de wielrenfiets. Ook tourfietsen, we zijn er naar Santiago de Compostela gefietst met een vriend in een paar weken tijd. Ja. Boven toe. Heb ik ook gedaan, ja. En de Galibier heb ik ook gedaan. Van de top 10 heb ik er denk ik 8 gehad. De zwaarste bergen, Ja. hè? Stelvio en Grootglockner en Stelvio, noem maar op, al die, Gavia, ja, al die bergen, daar ben ik gek op. Ja. Ja, nou ben ik zelf ook een keer de Mont Ventoux opgefietst. Ja, 1,5 zo ongeveer. Dat het is ontzettend. Dan denk ze van, ik ben er bijna. Ja. Hè? En dan Ja. ze noemen het niet voor niks de Kaleberg, hè? Ja, dat klopt. Het is een beetje een rare berg. Ja. Dus, ik heb 2 of 3 keer gedaan. De eerste keer was het heel erg warm. Dus het eerste stuk was echt afzien. En daarna om de bocht hè, bij Château Bernard. Waar ze met alle flessen water staan. Er begon de wind te komen. En toen ging het weer vanzelf. En de tweede keer was het eerste stuk wel makkelijk. We zijn met de fietsclub in Gennep geweest. En het was het laatste stuk weer wel. Het was ook heel koud. Want het begon dus ijs regenen. Het bovenste land te trillen. En toen omlaag. En ik denk nou, beneden komen, duik de kroeg in, pak rum. En toen was het niet meer 25 graden. En ja, toen was het... Oh, waar is dat? dat zijn mijn kleinkinderen. Oh, wat Ja, leuk. Ja. En de dochter? Dit is mevrouw. Oh, dat is de vrouw. Ja, ik zie die goed. Ja. Ja, maar de kindjes staan in het licht en... Ja, dat zijn Joep en Daan. Dat zijn 2 boefjes zijn dat. Ja, zijn dat 2 boefjes? Ja, het zijn 2 jongens, hè. Dus Oh ja. het zijn 2 en 4. Dus die anders die samen doen. Ze zijn net jonge honden, hè. Dus allebei alleen. Ik heb 5 kleinkinderen. De oudste is 17, 15, 13 en deze dan 4 en 2. Ja. Goddomme, maar doen die al mee fietsen? Of zijn dat geen fietsers? Nee, korfbalsters zijn dat. Oh, dat zijn dames. Van Spes, ja. Die wonen in Milsbeek bij Spes. Dus vrij goede korfbalsters ook, ja. Ik moet net zeggen, als ze een beetje op niveau wil scoren, korfballen hier in de buurt, dan moesten ze nog spes. Ja, Dan moesten ze naar Spes. Milsbeek Nee, de toe. Monterspes, dat klopt, ja. En de jongen die voetbalt dan bij. Ja, die voetbalt bij Middelen, Astrantia, Spes. Dat is één, of Milsbeek, Astrantia. Ja, u bent in beeld Ja. geweest. Gewoon blijven zwaaien, jongens. Gewoon blijven zwaaien. Ja. En wat doet opa met die kleine mannen? Wat vinden ze leuk? Nou, die doen tegenwoordig crossen. Daar hebben ze soort loopfietsjes. De buurman heeft daar een soort crossbaan gemaakt. Voor de fietsen. En dus de 4e kan al bij de hele baan rond. En die tweede begint nou te leren, weet je wel. Alleen ja, ze vallen af en toe op. Maar ja,
Ze moeten toch leren vallen en opstaan. Hè. Dus, Zo is het leven ook, hè? Ja, ze zitten onder de bulten. Vooral die kleine. Die, maar dat moet ook. Hey, maar toevallig, daar is tegen net naar Boetekums. Ja, dat is heel toevallig, ja. Moet je boodschappen gaan doen? Ik had boodschappen gedaan. Ik wou nog even de tassen erin gooien. Dus dat is heel toevallig, ja. Hey, hestig, even weer zonder merken te nemen, maar hestig iets met Amerikaanse auto's? Ja, ik heb 2 Amerikaanse fietsen. Titanium, een mountainbike en een racefiets. En dit is mijn 3e of 4e Amerikaan. En ik heb een Amerikaanse motor, een Can-Am Spyder. Dat is trouwens een Canadees eigenlijk. Met 2 wielen voor en eentje achter. En dan ga ik ook niet, als ik op vakantie ga, dan slaap ik hierin. En dan neem ik de motor mee. En dan gaan we de ene dag doen we fietsen met mijn vrouw en de andere dag doen we motorrijden. En ook in de bergen, dus... Dus dan gaat je op de Canadese motorfiets met 3 wielen gaat je met z'n tweeën op? Ja. Ik zie die wel eens rijden. Die hebben 2 wielen voor en 1 achter. Ja, hè? En dan denk ik bij mezelf van... dat zijn grote dan, hè? Het zijn niet die kleine, hè? Niet die scootertjes, hè? Oh, dat is een hele grote. Ja. Die is net zo groot als een... Als een trike. Ja, een trike alleen andersom. Die is dus dan... en dan rijdt niet fijn. Dat rijdt niet fijn. Oké. Nee, ik heb een heel even motor gereden. Ik heb een motor gereden, ook niet eens mocht, met de 17. Maar ik heb een paar jaar terug mijn heup gebroken. Ik kreeg wat evenwichtstoornissen. En ja, toen was dat moeilijk. Oude motorrijden een beetje moeilijk geworden. Vooral in de bergen. Toen heb ik mijn vrouw gezegd, ofwel dit, hè. Dit is een Can-Am, of stoppen ermee. En ja, zij is gewoon altijd fan met motorrijden. Want wij hebben een motorclub hier in Middelaar. En dan gaan we ook altijd 1 keer per jaar de bergen in. Dan is mijn vrouw eigenlijk de enige die altijd meegaat als we de bergen in gaan. Maar de rest durft niet meer achterop. Ja, maar het is gewoon heel ver, er kan niks gebeuren. Dus nee. Dat is gewoon het voordeel. Maar dan best ik te eindigen met een 3-wieler eigenlijk erbij. Er zijn er niet zoveel in Nederland. Nee, want als ik ergens zal ik in Zwitserland stoppen en dan staat daar een Lamborghini en een Ferrari. Dan kom ze helemaal naar mij. Oh, hoe is dat eigenlijk wel? Want er lopen niet zoveel van in Nederland. Nee. Maar die gescheer iets wat de anderen niet hebben. Hè? Ja, een beetje wel, ja. En ja, je kunt ook overal komen. Hè. Ik hou van de natuur. Hè. Dus zeg maar, middle of nowhere, of die bergen in. Dus de Mont Collant, dat is een berg die echt zeg maar, op de fietsen verschrikkelijk is. En er zijn wel meer van die bergen. Hè. Dus ja, die hebben bijvoorbeeld dezelfde, die is hartstikke druk. Kun je boven niet eens de fiets kwijt. En die volgende berg, die kun je niet eens vinden. Die is 2 meter breed en dan kun je eens een andere motor passeren. Ja. En dan kom je niemand tegen. Ja, stel voor, is voor fietsers levensgevaarlijk, hè? Nee, levensgevaarlijk. Nee, dat is niet waar. Dat ligt er niet zo. Nou, ik zou er niet op ingemaakt fietsen, in ieder geval. Stand op 0. Ik ben wel een paar keer in Rotterdam gevallen, moet ik eerlijk zeggen. Dus eigenlijk, ik ben 3 jaar terug eigenlijk heel hard gevallen. De fiets van ik vanuit Kuiken viaduct omhoog. En er reden wat fietsers voor me met een elektrische fiets met 25 km per uur. Ik ga er zo bij, ga op de trap staan. En op het hoogtepunt dat ik sta, breek ik de trap eraf. Ik vlieg over de kop. Het was bingo. Ik heb 5 ribben gebroken, schouderblad was weg, schouderkom midden door, sleutelbeen 2 keer gebroken. Godsamme, man. Klaplong. Ja. En die heup ook? Nee, dat was weer een keer ervoor. Dat was... Ook met de fiets? Nou, dat was eigenlijk... ik had gefietst met een vriend in Groesbeek en dan moet je ook omhoog zo. En heb je rotonde. En dan, als je omhoog moet, dan weet je als je fietst, ga je op de trappen staan. En ik klap onderuit. En ik breek mijn heup. Dus er was een cafetaria daar. En die hadden dus het frietvet in een rode ton. Dat wordt dan 's morgens vroeg opgehaald. Ja. Hij had daar buiten gezet. De jongens hebben het omgekiept. Dus die hele... Het was een spekglad, maar kon iemand aanlopen, die ging ook gelijk onderuit. Dus, ja, dat was wel een beetje vervelend. Ja. Ja. Werd dat nog een gevalletje letselschade, advocaat? Dat was flink letsels, ja. Duurde wel een jaar of 4, denk ik, maar Ja, dat is natuurlijk een kwestie van lange adem, hè? Ja, want natuurlijk ze wil het gelijk afmaken, maar ja, ik had er behoorlijk veel last van. Want op een gegeven ogenblik krijg je er een pin in. Kijk, ik lag natuurlijk, wat ook zo ellendig is, je hebt een gebroken heup en dan moet je dus opgehaald worden door een ambulance. En dan moet je over zo'n verkeersdrempel. Nou, ik gun iedereen die verkeersdrempels maakt om 10 keer met een ambulance met een gebroken heup over een verkeersdrempel te rijden. Dan is janko, hoor. Godsamme. En toen was het zo dat, dan krijg je de pin erin na een dag en ja, dan kun je weer lopen en dan ga je weer fietsen. Alleen bij mij begon die schroeven eruit te zakken, dus ik kreeg allemaal steeds last van. Dus op een gegeven moment moest je eruit. Ja, zei, ja, een beetje vroeg. Dus even nadenken, in maart, april werd hij eruit gehaald. Ik zeg je die man, wanneer mag ik fietsen? Hij zei, ja, in mei mag ik weer gaan proberen. En in mei stond ik boven die Galibier. Dat was wel helemaal kapot, hoor. Kan niet, bestaat niet?
Ja, dus past dat bij je? Ja, ik heb mijn zwaar, zeg ik altijd, die werkt in Duitsland, of die heeft in Duitsland geweest, altijd, geht niet, besteedt niet, zegt hij altijd. En dat is misschien wel zo. Ja, het is gewoon zo. En wie lang heeft ze gerevalideerd naar de tweede val? Waarbij ze zo ongeveer... Ja, eigenlijk 2,5 jaar. Ja, voordat ik weer een beetje want alles verkleeft, hè. En alles groeit scheef in elkaar. Je krijgt hier een bult en dit wordt een beetje anders. En dat groeit al in elkaar, want ze kunnen niks aan doen, hè. Je schouderblad, dat is gewoon helemaal verbrijzeld. Kun je niks van zien. En daarna groeit het weer aan elkaar toe. Maar ja, het zit allemaal een beetje. Dit kan ik niet zo goed natuurlijk. Kijk, als ik mijn portemonnee kan ik niet aan mijn zak halen links. Hoeft er ook niet natuurlijk, maar... Nee, daar hou je natuurlijk altijd iets aan over. Hè. Altijd verkleven, altijd stijf. Iedere morgen die oefening om die stijfheid weg te krijgen. Maar het is dan elastiek. Hè. Je kunt 100 keer trekken en dan 100 keer toch weer bij elkaar. Ja. Maar de oefeningen doe je wel braaf? Iedere morgen 1000 buikspieroefeningen. 1000? Ja. Ben je al een uurtje bezig? Nee. Dit is gewoon eigenlijk maar zo. Aanspannen? Aanspannen, ja. En wat doen die buikspieren dan voor je? Vooral je rug, hè. Ik heb vroeger al heel veel last van mijn rug gehad. Dus ook echt, als ik had dat ik mijn halve dagen kon werken. En nou heb ik eigenlijk geen last van mijn rug meer. Dus dat is wel een voordeel, ja. En meer is het niet zo? Nee. Ja. In het begin is het natuurlijk vervelend, maar als je er een beetje gewend bent, in de auto kun je ook doen. Hè. Of als je het wandelen bent kun je doen. Op de fiets kan het. Of in bed kan het. Noem maar op. Het kan overal. Dus... En dan is 1000 niet zo heel veel, een kwartiertje, ik denk dat je klaar bent. En je kunt dus zeggen maar je kunt gewoon... Tel je wel mee? Ja, ik tel wel, ja. Begin je wel eens opnieuw omdat je de tel kwijt bent? Dat kan wel eens gebeuren, ja, maar geen 1000 keer niet. Nee, we doen ook veel wandelen en zo. Want hier heb je die geopaden hier, hè? Ik weet niet of je die kent. Is dat op GPS of wat? Nou, nee, geopaden dat is gevormd uit de ijstijd hier, hè? Dat is van Beek tot, zeg maar... Milsbeek, Kleef. En daar hebben ze 14 geopaden uitgezet. En die zijn uitgeroepen de mooiste paden van Nederland. Echt waar? Ja, dan denk je dat je echt in de rimboe bent, want dan zo sterrenblaag en weet ik veel. Dat is ook niet helemaal ongevaarlijk.